Oké, wat gaan wij nu doen? We gaan net hetzelfde proberen. We gaan spullen in huis zoeken om lawaai mee te maken. Maar eerst gaan we het hebben over ritme. We gaan een four on the floor ritme doen. Dus, wat wil dat zeggen? Dat wil zeggen dat wij elke tel in een 4/4 maat gaan wij een slag doen. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Het andere wat we gaan doen is om de tel een slag doen. Dus dan krijgen we 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Nu, wij doen een drumstel na. Dus de slag die we elke tel doen, dat wordt onze basdrum of onze kick. En degene die we om de tel doen, dat wordt onze snare of de kleine trom. Als we dat apart doen, krijgen we 1, 2, 3, 4 voor de kick. En 1, 2, 3, 4. Als we die samen doen, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Goed, het andere ritme dat we gaan doen, dat zijn de hi-hats. En die zijn duidelijk wat sneller, want hier staan heel veel nootjes op. En dat zijn 16e noten. De vorige die we hadden waren kwartnoten. En dit zijn 16e noten. Wat wil dat zeggen? Dat wil simpelweg zeggen dat we 16 noten hebben in een maat. Dus hoe klinkt dit? Het is te snel om met één hand te doen voor mij. Dus ik doe het met twee. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Zo, nu hebben we ritme geleerd. Maar wat moeten we dan doen? Dan gaan we over naar onze spulletjes zoeken. En daar leuke geluiden mee maken. Dus. Nu, wat hebben wij nodig voor onze geluiden? We hebben nodig een basdrum, we hebben nodig een snare en een hi-hat. Hoe moet een basdrum klinken? Een basdrum is een lage klank. Dus moeten we op zoek gaan naar een lage klank. Iets wat ik bijvoorbeeld gebruik is stof. Stof klinkt dikwijls lager. Klinkt lager dan onze snare. Die moet iets verder klinken. Dus die klinkt hoger, maar die moet wel goed doorklinken. Nu, dat is de zoektocht op zich. Ah, die vind ik wel goed. Dus probeer ook met het object zelf en waar je slaat, probeer daar ook mee te experimenteren. Want hier de zijkant klinkt anders dan het midden. Een hi-hat. Een hi-hat is een metaalachtige klank. Soms moet je ook niet origineel proberen te zijn. Je kunt ook iets pakken wat er heel fel op lijkt, zoals de deksels van de keuken. Ah, dat kan ook nog helpen. Ik kan ook dempen met mijn hand. Ga nu zelf thuis ook op zoek. Kies één kamer, bijvoorbeeld de keuken of de badkamer. En ga er allemaal voorwerpen verzamelen om die ritmes op uit te testen. Alleen gaat dat niet lukken, dus zoek nog iemand om mee te doen. Iemand doet de basdrum en de kleine trom of de snare. En de andere die doet de hi-hat. En maak samen muziek. Tot een volgende keer.